Hier zit hij al een tuutje, hè? Hier zit hij al een tuutje, hè? Ja. Ja, we zitten te wachten tot een optocht langskomt. Dat kun je niet. En dan kan ze wel even blijven zitten, hè? Ja, we wachten, maar ze hebben hem gelachen. Ja, als zou hij langskomen. We zitten er helemaal gisteravond. Wat we doen, warm te blijven. We doen yoga. Heb je gezien? De gele tijger. De gele tijger. Je hebt echt een warm poes nu, joh. Ja, vooral met een verwarmde dildo, hè. Dat zou ze niet zeggen. Nee, hè. Maar dat gaat vanzelf.